kwam hier dan, hè? Op de bevrijdingsfestival 5 mei. Maar zoals jullie zien, zit hier flink te regenen. We zijn hier bij backstage. Nou, iedereen is ondergedoken. Ze zitten allemaal lekker veilig in de tentjes. Nou, voor de bevrijdingsfestival is het niet echt lekker weer. Ik zou zeggen, kom, ga lekker met me mee. Ga snel mijn flesje hier in deze Niemandsland opmaken of opdrinken. Proost! Ik heb nog nooit zo snel een colaflesje helemaal leeg gedronken. We staan hier met wethouder Rashid. Wethouder Rashid heeft zo net de bevrijdingsvuur afgestoken. Nou, we gaan een aantal vragen stellen aan wethouder Rashid. Nou, wethouder, wat vindt u van de bevrijding die in de Tweede Wereldoorlog heeft plaatsgevonden? Nou, gisteren hebben we de oorlog herdacht, hebben we alle slachtoffers herdacht en alle helden. En vandaag vieren we de vrijheid. De vrijheid waar zoveel mensen voor hebben gestreden en de vrijheid waarvan wij moeten zorgen dat iedereen die kan doen zoals hij wil. Er is laatst een enquête geweest onder jongeren. En de jongeren zeggen dat na de Tweede Wereldoorlog ook andere conflicten in de wereld herdacht moeten worden. Wat vindt u daarvan? Nou, vandaag vieren we feest voor de vrijheid en gisteren herdenken we de oorlog, de Tweede Wereldoorlog en eigenlijk ook alle andere oorlogen en alle andere verschrikkelijke dingen die helaas in de wereld gebeuren. Maar vandaag moeten we het vieren en moeten we ervan genieten en moeten we zorgen dat we de vrijheid kunnen blijven vieren zoals we dat graag in Nederland doen. En hoe belangrijk is de vrijheid eigenlijk? De vrijheid is alles. De vrijheid is alles. Vrij te zijn om te geloven wat je wil, vrij te zijn om te kiezen wat je wil, vrij te zijn om te houden van wie je wil. Dat maakt Nederland zo mooi, dat maakt Den Haag zo mooi. Dat moeten we koesteren, moeten we vieren en moeten we knokken dat dat kan blijven bestaan. Dus dat is heel belangrijk, vrijheid, want in sommige landen is er helemaal geen vrijheid. Dus mensen, denk aan de vrijheid. En wees er trots op dat jullie zoveel vrijheden hier hebben. Komt dat? Ja, zeker. De vrijheid is het allerbelangrijkste. En de vrijheid is in Nederland en in Den Haag gegarandeerd. Ja. Oké, bedankt voor uw interview. Graag gedaan. Hallo, hoe heet u? Mila. En u? Rosa. En bent u een beetje van de vrijheid aan het genieten hier op deze festival? Ja, heerlijk. Jazeker, volledig. En wat vindt u van dat zo'n festival plaatsvindt? Dat de oorlogen worden herdacht en zo? Ja, ik heb pas geleden een film gekeken over de oorlog en het is ook best wel goed van de mensen die voor vrijheid hebben gezorgd. Het is heel goed dat je tenminste onthoudt dat de mensen echt voor je hebben gestreden en dat je dat ook echt kan vieren met z'n allen. Dat je er goed aan denkt. Dus en wat voor tip geven jullie aan de jongeren hier over de vrijheid? Nou, geniet van het festival, maar ook blijf ook in je achterhoofd onthouden wat er die jaar geleden is gebeurd. Ja, vooral genieten van je vrijheid, maar zoals ze al zegt, je moet het wel even rustig houden. Niet dat je het ook echt gaat verpesten dat je vrijheid hebt. Gewoon echt goed ermee omgaan. Dus eigenlijk is jullie boodschap, make love, make peace and not war. Ja, ja, zeker. Oké, bedankt voor de interview. Ja, dat is wel. Dank u wel.